De deurzakkers zijn altijd weer bij die Nacht van Oranje te vinden. Gelukkig wel hè, het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Ja, dat is toch wel de binnenkomer. En vervolgens is dan een cliché dat jullie alleen maar voor carnaval zijn, maar dat is ook al lang niet meer zo. Ja, dat bestaat, dat fenomeen is al lang verdwenen natuurlijk. Het wordt in Nederland 365 dagen per jaar gefeest. En daar hebben ze ons voor nodig. Dus wij zijn een feestartiest die gelukkig nog veel gevraagd worden. En zoals ook vanavond, wij mogen weer openen. Douchie, hè. We hebben dat liedje opgenomen met Wendy van Dijk. Het liedje Douchie is van oorsprong, komt het uit de Nederlandse Antillen. En het liedje heeft een hoge score gehad. En het is een leuk liedje gebleken wat ook nu in de zon schijnt. Wat prachtig past in andere tropische hitjes zoals Doe eens thuis of Doe een stapje naar voren. En Binnen beter dan buiten. Dus het is eigenlijk hij gaat eigenlijk de zomer in. Er staat ons weer veel te wachten deze zomer. En vooral, Willem zei het al, die campingtour die we al jaren doen. Avondvullend showprogramma. Dat is altijd weer heel gezellig om te doen en daar hebben we weer veel zin in. Als mensen die nog willen boeken, kan dat nog? Ja, ze kunnen op de website kijken en dan kunnen ze precies zien waar we staan. En daar staat precies op welke data we zetten en welke open, dus ze kunnen gewoon kijken. www.dedeurzakkers.nl. Onze ultieme WK-hit is natuurlijk de Strauss medley. La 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 la. Vanavond hier ook weer helemaal uit de pan. Maar dat is natuurlijk de evergreen. Maar we hebben toch weer een nieuw liedje opgenomen. We hebben het liedje Volle Kracht Vooruit van een jaar of 5 geleden. Hebben we voorzien van een WK-tekst en die gaan we op single uitbrengen. Dus wat ons betreft kan het Oranjefeest beginnen. Ja, speciale schoenen voor het WK laten maken. Oranje lakschoenen. Alleen bij de deurzakkers verkrijgbaar. Dus u kunt ze hier zien, dames en heren. Let op. Als de spelers van Oranje deze aantrekken, dan vliegen alle goals erin.